Vanavond vieren we 50 jaar Beppie, Limburgs artiest. Verwelkom haar met een massaal applaus en een massaal Beppie, Beppie, Beppie. Ja, hoe kijk ik daarop terug? Dat was één groot feest. Echt fantastisch. 17.000 mensen is me verteld. Wat ik later trouwens pas zelf op de beelden zag, hoeveel het er echt waren. Maar het was één groot feest, één groot zingen, feesten, plezier. Fantastisch was het. Dansen de rest van het leven. En als ik dan op wil stond, dan nog een streek. Want dan wil ik met die dansen gaan. Dansen met die tot aan het morgenlicht. Dansen de rest van het leven. En als ik dan op wil stond, dan nog een streek. En als je dan ziet dat in een ganse markt vol staat met lui. En die hadden nog een buikje gekregen, kosten ze met zingen, hadden ze gaan in Udig. Want al die lui kosten die liedjes knats van boete. Dus dat buikje dat was prachtig. Is het ook een collectors item geworden inmiddels. Je kunt roepen na, ik word de prinses. Sie war de prinses. Dat word ik niet verlaat, door zesteres. Nou ja, hij was het. Het podiumstukje hij nog weer naar achter. En hij alle lui. Heel veel lui. Die allemaal lekker metzongen. Geweldig. De nacht is nog zo lang, kom in mijn armen. Tot ik die dus voorbij en in schatten waren. Ziet die zee, dan ben ik mee in de hemel. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. Vannacht wil ik met die. Voor dit jubileumconcert werd een fanclub van Beppie opgericht. Maar ze had geen flauw vermoeden dat het hier ging om een grap, om een nep-fanclub. Wie ik terugkijk op die jubileumconcert, ja, dat is toch wel met gemengde gevoelens. Maar dat snapt ze toch wel. Ja, maar dat komt omdat ze niet Hans Reuser was, Nee. toen nog, Nee. maar Dieudonné Rappo. Maar dat moeten we misschien toch even uitleggen Ja. aan de lui die nu Ja. zitten te kijken. Ja. Ik zal het Ja, proberen. Ik help eens de buiten met de lucht. Hallo. Ikzelf, als Beppie Graaf, wil geen fanclub. Dus we gaan beetje te veel van gooien. Maar wie is dat een keer ergens had gezegd? Toen had zich iemand de meute genomen, die schreef me in een brief en die had de Dieudonné Rappo. Hij was getrouwd met Desiree Regers. En die wou dus absoluut een fanclub oprichten. Ja. Nou, dat hebben we geweten. En misschien is het inderdaad leuk om te vertellen dat we hebben jaren gecorrespondeerd. Hij dus als voorzitter van mijn fake fanclub. En ik als artiest. En hij had de meest wilde ideeën. Een fake fanclub. Ik heb het altijd heel erg serieus opgenomen. Ja, dat is dus meteen dan ook de insteek. Hij was daar Ik heel denk- serieus. En ik vind dat nog steeds dat ik dat heel serieus. Je was niet emotioneel, dat is dat niet zo. Ik kan er niet voor eens dat ik dat niet dadelijk heel onder de tafel leg. In de hemel, in de hemel wil ik niet met die. Ja, ik wil. Al heb ik nog zo'n succes en dan is de zaal helemaal gek. Als in de hemel komt, worden ze altijd nog een beetje gekker. Nog een beetje vrolijker, gaan ze nog harder zingen. Dus ja, dat blijft natuurlijk voorlopig de topper. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. Yeah! Ik ga volgend jaar 5 keer 11 jaar Beppie vieren. En dan gaan we naar Ahoy.
Ik ga proberen Ahoy vol te krijgen, 15.000 mensen. Dus dat is wel weer een mooie uitdaging. Ik hoop inderdaad dat het landelijk nieuws wordt, zoveel bussen achter elkaar naar Rotterdam. Als maar de helft van de sfeer die toen hier op de Merit was in de Ahoy is, dan schuttelt Rotterdam op zijn Ik teken de vuur. Absoluut. Ja, Dat absoluut. gaat gebeuren. En Ja. dat gaat ook gebeuren. Dat was Ja. Het was echt super geweldig, dat jubileum. Ja.